Dit is nou mijn kleinzoon. Aan de voorkant is het een Joods jongetje. En aan de achterkant is het een Chinees jongetje. Dus het was wel heel bijzonder. Volgens de traditie hoor je erbij als je geboren bent uit een Joodse moeder. Waar uit de moeder? En als je nou alleen een Joodse vader hebt, David. En als je nou alleen een Joodse vader hebt, ben je dan niet Joods? Ik mocht niet de kant aanraken. Als ik even onder was, mocht ik helemaal niks aanraken. Dus ik moest zweven in het water. Lam, Asherk, Ishaan, Bissetat, Betsibani. Ik ben David, ik ben Joods. Nou ja, bijna. Nog eventjes wachten en dan ben ik echt Joods. Dus het is zo'n jodenneus? Dat vind ik toch best wel racistisch. Waarom hebben joden een grote neus?